plons op de boerderij komt, ziet en hoort hij Kuikentje Sie met een stok op de bodem van een emmer slaan. Wat doe jij toch? Vraagt Plons. Ik wil zo graag trommel spelen, zucht het kuikentje, maar ik kan het niet. En ik zou zo graag trompet spelen, bromt Max de hond. Maar wie zal het mij leren? Trouwens, ik heb helemaal geen trompet. Ik zou best tamboer-majoor willen worden, droomt Plons luidop. Hij neemt een stok en doet net alsof hij tamboer-majoor is. Ta-ra-ta-ta-ta-ta, blaft Max de hond en hij bootst een trompetist na. Kuikentje Sie trommelt er maar op los. Vader Coquelicot stapt naar buiten. Moet dat nu zoveel lawaai? We willen muziek maken, kwaakt Plons. Ja, ja, roepen de kuikens, maar we hebben geen instrumenten. Kom aan, zegt vader Coquelicot, we gaan eens kijken in de schuur. Maar nergens vinden ze instrumenten. De mol vraagt nieuwsgierig, wat zoeken jullie toch? Als Plons alles verteld heeft, lacht de mol even. Oh, ik heb helemaal geen instrument nodig. Ik doe alsof, kijk maar. De mol doet alsof hij viool speelt. De dieren kijken met verbaasde ogen. Plons heeft een idee. Weet je wat? Vanavond geven we een concert en we doen allemaal alsof we een instrument bespelen. Dat is een goed idee, lacht vader Coquelicot. Moeder Kip en ik komen luisteren. Iedereen heeft nu tijd om wat te oefenen. 'S Avonds staan alle dieren bij elkaar. Plons heeft een stokje in de hand. Hij is de dirigent. Dan beginnen de dieren te spelen. Je hoort geen nootmuziek, want ze doen allemaal alsof. Maar plots kijkt moeder Kip verbaasd op. Waar komt die muziek vandaan? Het is een wonder, heel even maar. Moeder Kip ziet duidelijk dat alle dieren een echt instrument bespelen. Moeder Kip en vader Coquelicot klappen hard in hun vleugels. Wat was dat mooi, roepen ze. Ook twee muizen klappen in hun pootjes. Prachtige muziek, piepen ze. Maar, zegt Plons aarzelend, we hebben alleen maar gedaan alsof. Nee, antwoordt een muis, ik heb duidelijk muziek gehoord. En moeder Kip zegt zacht, ja, ik heb ook echt muziek gehoord. Bravo, bravo, piepen de kuikens. Nu zijn we echte muzikanten. Ja, zegt de mol wijs, want muziek, dat hoor je altijd in je hart. Yeah.